Amstelwagen. Wim heeft dit jaar de eer om voorop te mogen gaan. Iedere keer weer als laatste te mogen sluiten. En met te mogen schrijven. En een nieuw stukje Zwamer van Vastenavondsgeschiedenis. Waar vanavond hier in het persoon werd geboren. Een grote volksbrief is er de jongste of toch een meisje. Ik ben benieuwd wat op het geboortekeertje staat. We beginnen met de pers. Onze prins of prinses is tussen de 20 en 30 jaar. Als prins of prinses heeft ooit gewerkt op Noormarkt. Ja, geen meer bij jou. Als prins of prinses is Veugen zeker in de mesleer geweest. Het is gemeen. Als prins of prinses is woonachtig in het aardste gedeelte van Zwamen. Als prins of prinses heeft een passie voor sport en met name met een bal. De letter V staat centraal in haar of zijn leven. En de allerlaatste hint. Vastenavond is hem neer met de paplepel ingebracht. Sterker nog, het of hij viert pas 3 jaar echt vastenavond. We gaan langzaam over tot de onthulling. Ik kijk even voor mij, de trein is uit, Torsten. En dan wil ik eerst kijken, de kandidaat aan mijn linkerhand. Laat maar even kijken wie het is. Patrick van de... Dit is voor een jaar aan de beurt. Dank je Patrick. We gaan kijken aan de rechterkant. Remco Gulje. Maar ook hij kan niet keepen. We gaan over tot de onthulling van onze nieuwe hoogheid. Is het een prins of prinses? Hier staat voor u. Hier is voor u. Prins Remco de Eerste.
Ja, mijn tweede kameraad komen adjudant. Dat kan je niet missen als ik einde van de familie Jansen pak, dan moet ik eigenlijk ook een andere van de familie Jansen. Dus bij deze Robert Jansen! Ja, niemand gewoon het doen, ja. Ja, en die adjudant horen natuurlijk ook de adjesmedailles en dat doet Prins Remco even zelf. En dat doen we onder de driedubbele. Ja, ja lala. Silas verdikt en ook voor Robert Jansen, de adjesmedaille. Ook naar de driedubbele alsjeblieft. Ja lala. En dan weet ik niet of Prins Remco zelf nog wat wil zeggen of gewoon drek. Ga eens op. Ja, het definitieve dankwoord wil ik vanzelfsprekend aan het eind van Salome wil ik gewoon doen. Desondanks ook wel nu een klein bedankje willen brengen aan de firma Gilzing voor het vervreugd uitroepen. Elke verder zijn dat gewoon. Een vraag stellen. Ja, allereerst van harte proficiat. Stel er eens even voor. Ja, dankjewel. Mijn naam is Remco Jansen, 21 jaar. Ik kom uit Zwamen. En ja, ik mag dit jaar Prins van de Fop met ze zijn. Oké, ja, en dus thuis dan niet alleen, je hebt ook adjudanten. Wie zijn dat? Ja, ik heb twee adjudanten, allebei familie van mij. Aan mijn rechterkant, voor de kiekers links, voor Silas Roemen, vriend, collega, familielid natuurlijk. En oh, dat gaat helemaal goed komen dit jaar. En aan de rechterkant van de kiekers Robert Jansen. En ik word een halve. Ja, Robert heb je gekozen omdat ik eigenlijk niet meer zang als Nee, zo'n vloek Robert, ja, ook familie, neef van mij. Ja, super schoon en gewoon het jaar helemaal te gek maken. Zeker weten. Oké, ja, en mogen we dan ook de spreuk toevallig weten? Ja, dat is vuurkiepen niet om. Oké, ja, en wie stond het eigenlijk met de zenuwen voordat ze uitgeroepen werd? Ja, ik had vrij weinig zenuwen. Ja, ik zou vanuit uitgeroepen werden, dat is een verrassing. Maar door een ongeluk fout op een site stond met de naam al gepubliceerd. Dus iedereen in de zaal wist dat ik het ging meer vanavond. Ja, ik hoorde zelf van heel veel mensen dat ze dachten dat het eigenlijk om een grap ging. Dus misschien toch wel een extra verrassing dan. Ja, het was misschien een grapje voor zijn leuk, maar ja, ik was wel beter. Maar ja, het is gebeurd en we gaan er een goed feest van maken. Jazeker. En ja, tot slot dan de vraag ook aan de adjudanten. Ja, wie vindt het dat ze adjudant mocht zijn? Ja, geweldig. Ik heb de vraag gekregen en ik hoef eigenlijk geen moment te twijfelen. Maar als je gewoon de vraag op een werk gekregen toevallig. En ja, dan kun je mijn derde hartje in beeld, achter dich. Derde hartje. Dat moet proberen zo. Hele jaar gratis bier. Wie moet even met de jongen kallen? Dit is rond zeer de derde hart. Rond zit al 5 jaar bij de Fop met zin. Dan gaan we dit jaar een vettig feest maken. Dat wil helemaal goed, joh. Allah. Nou, vertel verder. Ik heb daar geen moment over twijfelen. Ik heb een gelijk jaar gezegd en dan kom ik dat vraag en nooit dat gelijk. Top student. Nee, geen twijfel. Zeker niet. Oké, ja, en ja, verdicht dezelfde vraag. Wie vindt ze dat? Ik vind het geweldig, joh.
Het is en het blijft een eer als ze die vragen als adjudant. En we gaan er dit jaar samen een vettig feest van maken. Dus als we nog van stonden te kijken. Ja, mensen, kijk, alle drie eigenlijk